Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Carnavalswinkel De Roeineus, Woningstichting Maasvallei, Koekelkoren Dranken en Hiering Inleggerij van Gladbeek. Dag dames en heren en welkom bij TV Maastricht. We zitten 4 weken voor de vastelavond en dat kan natuurlijk maar één ding betekenen. Vandaag wordt bekend wie Maastricht voorgaat in de 3 dagen van vastelavond. Maar voor het zoiets is, gaan we eerst het thema bespreken met het uitbellen van de Tempeliers Giepenier. Het thema van dit jaar zijn de gaasmannetjes van Menkeleers. En het kan eigenlijk niet symbolischer. Menkeleers heeft dit jaar toch wel heel veel metgemaakt. De gaasvlam uit, geen leeg meer op de markt. En veer kon nu weer ervoor zorgen dat het weer de Menkeleers gaat worden zoals er huur te zien sinds 1905 met de vlam aan. Dus veer kon leeg brengen. De grote onbekende is Menkeleers verkleed. Dus de grote onbekende is de nieuwe Menkeleers naar de markt en de Tempeliers. En ze hebben er zin in, gewoon allemaal als gaasmannetje het leeg weer aanmaken. Kunt u eens beschrijven wat de nu nog grote onbekende vandaag allemaal heeft metgemaakt? Of de afgelopen week eigenlijk al? 4 spannende weken. We noemen dat heel schoon de prenatalfase. Vanaf het moment dat er gevraagd is, onder geheim, onder embargo, weet wat voor smoesjes verzinnen om overal naartoe te gaan om zich te prepareren. En dat prepareren is gebeurd door een heel stel avonden zich voor te bereiden op de komende weken, op het protocol, op de bezoekjes, op het spul van de vastelavond. En dat gaat vandaag zijn climax krijgen. Ik denk dat het staat te popelen. Wat gaat er streng gebeuren toen bij zo aan? Er komt aan, zo tegen over een paar minuten komt er aan. Dan gaat er naar boven toe, altijd nog met zijn prachtige kop op. En dan wordt er voorgesteld om de gaasmannetjes, oftewel de Tempeliersfamilie. En dan komt er weer terug en dan gaat er een cortège naar de markt toe. En het is gelukkig droog, dus laten ze het droog houden. Een confetti-regen mag komen, maar niet meer. Zou weer eens een cliché erin groeien tot Slivenier Maastricht weer is? Ja, maar het gaat wel een Slivenier met wind vandaag, maar het is in de Slivenier is toch een Maastrichteneer. We stonden nu op de markt, waar de demasqué van een nu nog grote onbekende gaat plaatsvinden. Voor het zoiets is, laten we heel even een korte impressie zien van de cortège. Het gaat beginnen als eerste kampioen de politiekapel. En dat is altijd een teken tot het eindelijk van start gaat. De hooglustigheid is onderweg naar de markt. Hij ziet hier garderegiment de Kachelpepers. Ze zullen de nieuwe hooglustigheid de komende weken bijstaan bij alle officiële bezoeken. Ze hebben ook van de Tempeliers verleden week een nieuwe venel gekregen, waar ze natuurlijk heel groots met rondlopen nu. Op de wagel zien we prins Theo II van vastelavondsvereniging De Mallebergers. De vereniging van Malberg, maar ook uit Kaberg en Kaberg. En ze roepen zaterdag 4 februari hun jubileumprins uit. Ze bestond deze namelijk 4 keer 11 jaar. Hij ziet hier uit Sint-Pieter de Mozasaurussen, met de Mooswiever natuurlijk. Ze hebben gisteren hun keersveerse prins uitgeroepen. Hij heet Leo II en hij wordt gistermiddag aan het volk van Sint-Pieter gepresenteerd als 57e prins van de Mozasaurussen.
Hij ziet hier de Maaskluivers uit Borgharen. Hij te zien met jeugdprinsenpaar Luc de Ierste en prinses Angelique. En zie kom ook de groete onbekende een warm welkom geven. Ook uit Borgharen, de Beerbieters. En traditioneel roepen zie je als allereerste SMV-vereniging hun prins uit. En dat wordt dit jaar op 7 januari. En in Haren ziet jij Misha Gulikers, alias prins Misha de Ierste. En hier gaat het Harense volk voor. Hij zien voor de Kemeleers, Oetwiek, met de echte ceremoniestek. Ze waren vergeten wie ze op bezoek gingen bij de Branimakers. En achter op de wagel staat vorst Richard de 62e. Hier is de vorst van verleden jaar. Volgende week zondag is de traditioneel Kemeleerszondag. En zal op een pleintje onder de klok een week de 63e vorst bekendgemaakt worden. Hij ziet hier de Branimakers uit Lummel. En ze roepen vanmiddag in Kaplaan Lochmanshoes hun nieuwhoeklustigheid doet. En traditioneel zal dit het eerste officiële bezoek van de nu nog grote onbekende zijn. Hij ziet hier 53e jeugdpaar van de vereniging de Slaaiburg uit Ami. Dat is prins Tom II en prinses Esther. En daar achteraan komt het grote prinsenpaar, prins Stan de Ierste met zijn prinses Tessa. En ze zien sinds 14 januari zwijgen ze de scepter over Ami. Hij ziet hier de Mammoeters en de Jumbo's, de vereniging van Pottenberg, de Hazendans en Belfort. Volgende week zaterdag wordt de grote prins uitgeroepen bij hun. En zondag is de beurt aan de jeugd. En hij van de Mammoeters, prins Fred. Volgende week wordt bekend wie hem gaat opvolgen als prins van de Mammoeters. Hij ziet de Dromedarissen uit Wittevrouwenveld, Wiekerveld. En ze hebben gisteren hun nieuwe markies uitgeroepen. En dat is markies Theo II. Hij wordt uitgeroepen in het trefcentrum van Wittevrouwenveld. En markies Theo is de 42e markies van de Dromedarissen. Hij ziet hier de waterratten uit Heugem en Randwijk met prins Joost de Ierste en zijn prinses Jetty. Gelukkig weer met scepter. De dag na aantreden waren ze die namelijk al kwijt. Ze gingen met de waterratten een frietje eten en hebben de scepter op een geheime plaats opgeborgen. En dit bleek dus blijkbaar niet zo geheim te zien. Want na de nudige onderhandelingen hebben ze uiteindelijk vrijdagavond teruggekregen in ruil voor 2 waterbeer. Want we iedereen natuurlijk weet, zonder scepter ook geen mag. Nu zit er ook een tuikje aan. En dan komt de nu nog grote onbekende aan op een markt. Ja, dat wordt daar.
Voor het denkelijk moment aanbreekt, wordt er natuurlijk eerst afscheid genomen van de prins van Verleijenjaar. En dat was natuurlijk prins Maurice ten Ierse met zijn prinses Ingrid en de kinderen Charlotte en Vincent. Zij gingen Maastricht Verleijenjaar op voortreffelijke wijze voor in de vastelavond. Het afgelopen jaar is zich voorgegaan in dat feestje van de vastelavond. Het was super. Ik vind het geweldig. Ik wil dan nog keren dankwoord namens de vereniging, maar ook namens Gans Maastricht goed spreken naar u. Nogmaals, danken voor het voorgaan in de vastelavond. En ik wil dat keren even onderstrepen met een bloempje voor de prinses. Goeie werd de door, en loop niet op een oor, want de lees maar in de kier. Drink nu niet alleen, als er een jensje krijgt, want je leest maar in de kier. Want straks als het gedaan is het over en doen. Er valt niks meer te spelen op die trommel of die toet. Goeie werd de door, en loop niet op een oor, want de leest maar in de kier. Dan is nu het denkelijk moment aangebroken. De démasqué van de grote en onbekende. Vastelavond 44 van de streek. Roert uw trom. Blaas ondertussen aan de toenen. Want nu gaat het gebeuren. En onder het masker komt uit Han van den Akker. Hier zal Maastricht voorgaan als prins Han den Ierste. Hij is getrouwd met Ingeborg Maas en heeft 4 kinderen. Fineke van Bekans 14, Paul van 12 en de tweeling Loeke en Marilène van 8. Ze wonen aan de Pastoor Habetstraat. Als beroep werkt prins Han als afdelingsmanager voor IT-ontwikkeling bij het APG in Heerlen. De gewoon vandaan. Vandaag heb ik geen tijd. Een trucje van Abakke, wat bloemen goed gepast. En van Alpa is de zitten jas. Lieve, wat een geluk mee te maken. Leven, en hoe hier? Vandaag heb ik geen tijd. De bossen, de koken we de street. Want genoeg is het resumie. De springen wil ik niet op me zien. Prinselijke waard van zijn genoeg lustigheid, prins Han de Eerste. Leef vastenavond 44 van Maastricht. Wie ik vanmorgen van Toes vertrok, had ik bubbelende been. Maar wie ik helemaal in de cortège van Ludwig naar heel week was en al die lui langs de weg zag staan. En wie ik daarna de merk op had en niet nu zag staan, toen dacht ik bij mezelf, wat een geluk om hij te mogen leven. Ik heb de vastenavond van Toes af net gekregen. En ik rappeleer me nog één moment, heel duidelijk, wie ik met mijn ouders langs de cortège stond, met die roettrommeltje en ik net mocht lopen met een zaterharmonie. Toen leef ik met zaterharmonie, de trommeldoeken, en toen dacht ik, zo wil ik vastenavond vieren. Ik zag alleen maar lachende, zingende en speulende lui neven me. En ik dacht, dat wil ik ook. Dus dat heb ik ook gedaan. Eerst bij Van Pa Sint-Joseph 12 jaar. Toen, en nu nog steeds, al voor 28 jaar, de zaterharmonie klopt te geneken. En hier samen met mijn vrouw, maar nu inmiddels ook met mijn kinderen en de sprong. En samen vieren we vastenavond. En eigenlijk hier kachelpiepers en dames kachelpiepers, zou ik met u lopen dit jaar. Maar dit jaar kan ik Maastricht voor als stadsprins en volgend jaar loop ik weer met u met. Maar ik kan u nog tegenkomen. Ik wil u ook tegenkomen. Vastenavond weer volk van Maastricht, want ik heb u nu dus. U, zaterharmoniekes.
fanfares, studentenverenigingen. Iedereen, de tempeliers, de samenwerkende Maastrichter Vastenavondverenigingen, de horecaondernemers, iedereen, want samen maken we de Vastenavond en die willen je keren met u samen vieren. En als je er niet bij kunt zien, omdat je in het hospitaal ligt of in een verpleeghuis of een bejaardenhuis zit, weer komen naar u toe. Dus ga ik in de pitsen op, om alvast een amuzuur en de ambiance van de Vastenavond te proeven. Pak alvast het hutje van Ama uit de kist, zet een dikke gym neven een tv, haalt het instrument uit het vet. En dan over 4 weken, dan zien we 40 voor de Vastenavond. Dan komen we ons eerst heen op zaterdag te mag holen. En op zondag, als we de mammers kunnen gaan afscheiden, dan gaan we 3 fantastische dagen tegemoet. Want één ding heb ik de laatste paar dagen geleerd. Omdat ik u ga zien, maar ook vanwege alle berichten op Facebook, huis en wat dan ook. De Vastenavond in Maastricht. Delen. Lang leven Maastricht. Lang leven de Maastrichter Vastenavond. Hier de wiep. Hier de wiep. Hier de wiep. En lang leven zijn er ook nog lastige Prins Han de Eerste. Hier de wiep. Hier de wiep. Hier de wiep. Hoe gelukkig proficiat namens de kijkers en luisteraars van de RTV Maastricht. Vertel, wie was het moment wie het masker afkost? Ja, dat is echt geweldig. Want de 4-5 weken moesten alles geheim houden en eindelijk kunnen ze laten zien door stiekem is. En dat is een geweldig moment, dat is zo'n bevrijding. En ik voel me zo goed dat ik Maastricht mag vullen. Het is echt geweldig. Was het echt zo lastig om geheim te houden? Het was heel erg lastig. Ik heb gisteren nog mijn kinderen moeten voorleggen tot ik vandaag heen zou staan. En mijn ma, dat vond ik eigenlijk nog wel het ergste. Om gisteren tegen haar te zeggen, ik hoor het echt niet. En vanmorgen heb ik het dan maar gaan vertellen. En dat was echt een bevrijding al. En nu iedereen het mag weten, nu kunnen we tenminste ook ervan genieten. Want ik heb wel samen met mijn vrouw ervan genoten, we hebben grapjes gemaakt. Maar het is dan toch maar heel erg klein. En ja, dat is geweldig. Is er wat je deze Vastenavond als prins wilt uitdragen? Ja, ik wil geren dat iedereen met kan doen. En tot weer het goede gevoel aan ons kinderen overdragen. We hebben een zaterharmonie en dat spelen ook alle kinderen met. En dat wil ik dat alle kinderen ook die goede traditie overpakken en de Vastenavond voorzetten. Want het is een fantastisch feest wat alle Maastrichtenaren bindt. Moest ook vandaan komen, oude of nieuwe Maastrichtenaren, jonge waard. Iedereen moet met kunnen doen wat mij betreft. Heb je gewoon geweest voor de thuis of in het hospitaal, verzorgingstehuizen, wat nu niet erbij kunnen zien? Ik zou zeggen, riech tot de camera. Als je vandaag niet erbij kunt zien, of in de komende weken, dan kom er van u toe. Ik verheug me daar erg op om u te ontmoeten, want geen oog kan niet leren wie de Vastenavond tradities in elkaar zitten, zodat ik dat ook weer kan uitdragen. Ik kom bij je langs en ik huur geen overhalen aan. Tot binnenkort, weer komen langs. Prins Han, van harte bedankt, geniet ervan en zet hem op. Ja, dankjewel. Ja, dames en heren, en met dit zoenwoord van Prins Han de Eerste willen we weer gaan afsluiten. Ik wil u er nog op attenderen tot weer in het eerste weekend van februari een portret van Prins Han de Eerste uitchecken op TV Maastricht. Dus wilt je alles te weten komen over hem, loert aan zeker ook. Voor nu bedankt voor het loeren en tot de volgende keer. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Carnavalswinkel De Roeineus, Woningstichting Maasvallei, Koekelkoren Dranken en Hiering Inleggerij van Gladbeek.